Hugo Peters, je hebt een hele bijzondere competitie in Westendorf gewonnen. Hè? Vertel er nog even. Ja, dat klopt. Dat was de competitie Alpenhoorn blazen. En wat moest jij doen? Blazen op zo'n Alpenhoorn. Ja. Maar waarom was je zo goed? Omdat ik 42 seconden lang geblazen heb. En dat was van Radio NL. Dat was voor Radio NL. En dat was voldoende om het te kunnen winnen. Maar jij doet nu mee met de talentenjacht hier in Overijssel. Ben je nog talent of ben je al iets verder eigenlijk? Ja, kijk, wat is talent? Het zijn de vakjury die beslist of je talent bent, ja of nee. Ik vind het leuk om muziek te maken en ik krijg daar hele goede reacties op. En nu doe ik voor het eerst mee met een talentenjacht. En tot nu toe zijn de reacties van de jury nog overweldigend. Ja, je bent bij de laatste 8. Ja, je wil natuurlijk graag met die jury samenwerken, denk ik. Dat zou fantastisch zijn, ja. Met wie vooral? Ja goed, als je kijkt Edwin van der Hoevelaak en meneer Thijssen. Dat is natuurlijk leuk als hij niet een nummer schrijft. En Edwin die doet de productie. Ja, dat is gewoon prachtig als je van hun zo'n liedje mag zingen. Nou, ik zou het gewoon leuk vinden om echt mijn boterhammetje mee te kunnen verdienen. Nu is het ja, nog hobby. En als ik er echt mijn boterham mee zou kunnen verdienen, dat zou ik graag willen. Wat doe je er nu naast? Ik werk hiernaast gewoon nog in een bouwmaterialenzaak. Tegels, sanitair, deuren, schuifkasten, noem het maar op. Heel wat anders. Heel wat anders, maar je hebt toch al 3 albums. Hoe heb je dat dan voor elkaar gekregen? Ja, goed met het eerste album begonnen. Heel leuk aangeslagen. En ja, zo maak je een vervolg voor een tweede album. Gaat weer heel lekker. Toen het derde album werd een dubbel cd met allemaal nieuwe nummers. Omdat de markt eigenlijk toch een beetje op zijn kont ligt. Heb ik toen besloten vorig jaar om te zeggen, nou doe er een schepje bovenop en dan komt met een dubbel cd. En dat is het album Hemels geworden. En die heeft zelfs in de album top 100 gestaan.